Iedereen heeft het over zeespiegelstijging. Maar het is goed om te weten dat de zeespiegel veel langzamer stijgt dan de bodem daalt. Dus wij pompen ons veel sneller naar beneden dan de zeespiegel aan de andere kant stijgt. Op deze kaart is te zien dat op aardig wat plakken de groen zakkert. Het binnen de rode en oranje kleuren plakken. Het zakkert nog harder als jij er tocht waard. Voor die graaf van Erkelens geen grote verrassing. Nou, ik ben benieuwd wat we dan daarop gaan verzinnen. Ja, dat is de vraag. Maar dat er wat barren maat is duidelijk. En dat begint bij u zelfs. Als wij op deze manier gewoon economisch Nederland blijven gebruiken, dan gaat die bodemdaling door. En dan pompen we onszelf langzamerhand iets meer naar beneden. Landbouw, industrie, maar ook het winnen van groenstoffen is funest voor de groen, zei het van Erkelens. Wij kiezen er gewoon economisch voor om gas te winnen en zout te winnen. En dan kunnen wij als waterschap die bodemdaling echt niet tegenhouden. We zijn er geen voorstander van, want het kost enorm veel geld. Wat we wel door die gaswinners en zo vergoed krijgen. Maar het levert een watersysteem op wat veel kwetsbaarder is dan wanneer die bodemdaling niet zou plaatsvinden. Het klimaat is van grote invloed en veroordeeld. De oerheid en ook de wetterskippen hebben 600 miljoen euro geïnvesteerd om maatregels te treffen dit op te vangen. Hoe moet je daar nou op reageren? Hoe moet je nou de schade die door de klimaatverandering ontstaat zo klein mogelijk laten worden? En daar zijn we met gemeentes, hebben we allemaal stresstesten, zo heet dat dan, gemaakt. Van waar ontstaan er de grootste risico's bij hoosbuien, maar ook bij droogte of bij hele hete zomers. Nou, daar kun je die risicogebieden analyseren, kun je kijken wat doe je ermee. Om een voorbeeld te geven, als er een hoosbui valt in Leeuwarden, kun je nagaan, is er ergens een lager gedeelte, een speelveldje of iets dergelijks, waar je het water tijdelijk kunt bergen. En hoe krijg je daar naartoe? Daar moet je maatregelen voor nemen. En daar is die 600 miljoen voor bedoeld om dat proces te versnellen. Nijwieke is er een speciale klimaatbijeenkomst in Ljouwert.